kijk, ik zie er al. Ze is dus hier aan het trainen. Spectaculair! Dank je. Wat goed om je weer te zien trainen. Gaat het goed met je? Ja, gaat zeker goed. Dus dit is waar jij iedere dag bent, traint. Ja, dit is een beetje mijn tweede huis. Ik heb heel veel vragen voor je mee. Zullen we gewoon beginnen? Ja, zeker. Mijn vraag aan jou is, waarom ben je eigenlijk met turnen begonnen? En hoe zat dat? Nou, leuke vraag. Op de basisschool had ik een gymjuf en die zag dat ik wel wat talent had. En die zei, nou, ik zie het wel zitten voor jou. En toen heb ik een paar lesjes meegedaan en vond ik het wel leuk. Gewoon dat je lenigheid met springen en dansen en dat soort dingen combineert, ik denk dat dat me wel aansprak. En wanneer kwam je er dan achter van, ik ben hier echt heel goed in? Gewoon op het moment dat een coach in de topsport mij zag en zei van, jij bent wel goed, ik wil jij in de topsport hebben. Het is natuurlijk ook, om aan die top te blijven, snoeihard werken. Je hebt jezelf zelfs een keer vergeleken met een viking. Waar komt die vergelijking vandaan? Wauw, dat kan ik me niet eens meer herinneren. Maar dat zou best kunnen kloppen, omdat dat... ik ben van origine IJslandse. Ik ben wel gewoon geboren in Nederland, maar beide ouders komen uit IJsland. Dus dan krijg je ook die cultuur mee en dat is een beetje... Die vikingcultuur. Kijk naar de voetballers, het IJslandse voetbalteam. Bij hun zag je ook dat zij echt doorzettingsvermogen hadden. En dus ik denk dat het een beetje daar vandaan komt. Wat is je favoriete toestel? En wat is daarop je favoriete kunstjes? Doei! Ja, mijn leukste kunstje. Vloer vind ik dubbelstrek heel leuk om te doen. Maar het is wel een heel moeilijk element, dus dat vergt ook wel wat. Losse ratslag, flikvlak op een balk. Ik kan eigenlijk niet echt kiezen tussen balk en vloer. Want dat zijn de meeste danstoestellen. Vooral op vloer kan je echt een showtje geven, maar op balk maak je ook wat dansbewegingen en zo. Dus dat vind ik wel heel erg leuk. Ik heb ook Lucia Martos gedaan. Doe dat nog steeds. Dansopleiding is dat, hè? Precies. Heb je daar wat aan die ervaring die je opdoet tijdens het dansen? Ja, zeker weten. Je wordt sowieso daar echt geschoold als allround artiest. Dus zingen, dansen, acteren. En als jij danslessen hebt in hip-hop, ballet, Latin. Het is zo breed dat je gaat je lichaam bewegen in andere manieren dan je in het turnhouse zou doen. En je ziet hoe ze mooi strak ze blijft. Bij die dubbele draai ook, verzorgde landing, beste resultaat ooit in de Olympische geschiedenis voor een oranje turnster. Hoe vond je het dat je niet mee kon doen aan de Olympische Spelen? Ik vond het denk ik als een van de weinigen wel fijn dat het niet doorging. Omdat ik denk 2 à 3 weken voordat de lockdown, de Nederlandse lockdown gebeurde, toen ben ik... Het element wat ik vandaag aan het trainen was, ben ik gevallen op mijn ribben. En daar heb ik mijn ribben mee gekneusd. Ik moest zo snel mogelijk weer fit worden. Maar ja, toen kwam dus die lockdown. En toen dacht jij, jippie! Nou, jippie ook weer niet. Maar ik dacht wel van, dit komt wel goed uit. Want nu staat niet alleen ik stil, maar nu staat de rest ook stil. Ik zie tot nu toe wel het positieve ervan in. Waar ga je voor als je in Japan staat straks? Ja, wel durven dromen, maar ook wel gewoon reëel inzien. Gewoon je best doen en het beste neerzetten. En dan hopelijk daar tevreden mee zijn. Wat doe jij als je een turnelement eng vindt? Ja, meestal is het truc dan gewoon om op een gegeven moment gewoon klaar te gaan staan en maar gaan. En dan waarschijnlijk als je het... ongeveer 3 keer of zo heb gedaan, dan begint het minder eng te worden. En als je het minder eng vindt met matjes of zoiets, dan een matje eronder leggen. Of ja, als je iets eng vindt, dat is gewoon lastig. Dat, daar moet je gewoon overheen. Welke sport had je gekozen als turn niet bestond? Ik deed voor mijn turncarrière ook nog aan wedstrijdzwemmen. En ook op topsportniveau. Dus op een gegeven moment moest ik kiezen tussen topsport, wedstrijdzwemmen of turnen. En toen heb ik uiteindelijk dus gekozen voor turnen. Ik denk omdat daar gewoon wat meer verschillende dingen in zaten en zo. Heb je nog tips om beter te worden in turnen? Het is vooral dat je kan wel talent hebben, maar als je niet hard werkt, dan wint het harde werken uiteindelijk van het talent. Zeg maar. Gewoon doorgaan, ook al heb je even een rotdag. Nou, volgende dag weer een betere dag. Rot week, volgende week weer beter. Ja. Ik denk dat dat vooral de beste tip is die je iemand kan geven.